Yes jongens, daar ben ik weer met een nieuwe video. Ik ben net terug van vakantie en ik wilde deze video eigenlijk al eerder maken voordat het seizoen begon. Maar omdat ik dus op vakantie ging, kon ik dat niet doen. Had ik helaas niet meer de tijd voor. Dus bij deze doe ik het nu. De polenvideo's zijn momenteel bezig. Ik hoop dat jullie die video's allemaal leuk vinden. Er komen nog meer video's aan en daar wilde ik even op inhaken. Ook wat wij eigenlijk het komende seizoen gaan doen. Wat verstandig is en zo, omdat ik merk dat... qua reacties op de video's van Polen zijn er toch nog een aantal mensen die een soort van bezorgd zijn om ons waarom wij video's uploaden die we in Polen doen. Dus ik dacht, weet je wat, ik ga er toch nog wat over vertellen. Omdat wij natuurlijk heel lang niet hebben geüpload, dat weten heel veel mensen ook. Ik heb heel veel berichten gegeven van mensen die zeiden eindelijk zijn jullie weer terug en dat soort dingen. Het is niet zo dat wij een aantal maanden gewoon niks hebben gedaan en gedacht hebben van het seizoen komt wel weer en we gaan weer uploaden. We hebben wel degelijk opgenomen, maar ook advies ingewonnen bij mensen die er wat meer verstand hebben, in de advocatuur. Ik denk dat dat verstandiger is dan andere mensen van de overheid bijvoorbeeld. Omdat de mensen uit de advocatenwereld die kennen natuurlijk de wetten. En die weten hoe het momenteel is, waar wij echt bijvoorbeeld een gevaar mee lopen. En daar wilde ik even op inhaken om jullie gewoon even een aantal punten duidelijk te maken. Het eerste punt is, iedereen weet natuurlijk wel dat Ruben is gepakt. En daardoor is er best wel veel angst en een soort van, heel veel mensen zijn daardoor heel erg bang geworden om nog iets te uploaden. Heel veel kanalen zijn gestopt of heel veel kanalen hebben hun video's privé gezet. We hebben ook wel een aantal video's privé gezet. Niet omdat we vinden dat we daar iets fout doen. Maar puur om het feit dat we daar de grens op zoeken. En ook de grens opzoeken is voor ons nu gewoon te ver. Dat was eigenlijk al zo vorig jaar. Het jaar daarvoor waren we er al mee bezig om die grens wat minder goed op te zoeken. We hebben ook vaak wel eens gedacht van... Hey, dat is een leuke video. Terwijl we later denken met een verstandige mindset van... Hey, dat is wel degelijk tegen de grens aan. Kijk... Het vervelende is dat het best wel een grijs gebied is wat bijvoorbeeld aanzetten tot is. Daar heb ik over gesproken met mensen, daar heb ik zelfs geld voor betaald om daar gesprekken over te kunnen hebben. Omdat ik zoveel hou van het maken van vuurwerkvideo's dat ik niet zomaar wil denken... Hey, ik ga stoppen of ik maak maar een ander kanaal aan en ik doe iets anders. Puur om het feit dat ik besef dat jullie allemaal geabonneerd zijn op PTD... voor vuurwerk en voor mij. En als ik dat nu ineens omswitch naar iets anders, daar zou ik me niet prettig bij voelen. Want ik wil dichtst bij mezelf blijven. Dat is vuurwerkvideo's. Ook al zou bijvoorbeeld andere soort video's mij veel meer geld op kunnen leveren. En veel meer gezeik, veel minder gezeik. Vuurwerk ligt het dichtst bij mij en ik hou het meest van vuurwerk. Dus daarom wil ik hiermee doorgaan. Wel onder een legale... op een legale manier natuurlijk. En daardoor hebben we de afgelopen maanden best wel veel gesprekken gevoerd. En ik zal jullie daar gewoon een kort uitleg over geven. Wat is aanzetten tot? Als ik in het buitenland, nemen we België als voorbeeld, nitraten koop daar, die daar legaal zijn en ik steek ze daar af, dan is het enige risico wat ik loop dat ik het buiten de toegestane tijden doe. Maar... ik mag best zeggen dat het goed vuurwerk is. Of dat het slecht is. Of ik mag best wel mijn mening daarover geven. Dat is niet aanzetten tot. Het wordt pas aanzetten tot, volgens de mensen die ik heb gesproken, op het moment dat ik bijvoorbeeld aan jullie kortingscodes ga geven voor Zena. Of kortingscodes ga geven voor andere winkels in Polen. Dat ik ga zeggen, jongens, hier van mij hebben jullie een kortingscode. Met deze code kunnen jullie korting krijgen. Ga daar ook naartoe. En jullie kunnen ook dit vuurwerk kopen. Dat is aanzetten tot, want dan ben je eigenlijk medeplichtig aan het verkopen ervan. En dat is eigenlijk de grens waar wat mij verteld is dat dat niet kan. Bovendien is Cat4 natuurlijk in heel Europa verboden. Maar dat wilde ik nog even vertellen aan jullie. Het is wel heel vreemd, omdat de politie natuurlijk wel tegen Ruben heeft verteld, als jullie zijn video's kijken. Ik was even vergeten te vermelden dat Ruben natuurlijk wel weer terug is. Hij heeft zijn Redemption kanaal omgezet naar Extreme Rights 1. Dus voor de mensen die dat nog niet wisten, je kan allemaal een kijkje nemen op zijn kanaal. Hij legt het ook uit daar, waarom hij weer opnieuw zijn kanaal is begonnen eigenlijk. Maar hij vertelt dus dat de politie heeft gezegd dat zelfs in Valencia filmen gevaarlijk is. Omdat je daar een mening geeft over het illegale vuurwerk wat hier verboden is. Dus dan kan je hier ook vervolgd worden.
Nou, ik heb dus advocaten gesproken, of in ieder geval mensen die er dicht, die echt van de wetten af weten, en mij advies gegeven dat dat niet zo is. Omdat, ja, dan kunnen we nog wel even verder gaan. Het aanzetten tot begint op het moment dat jij mensen aanspoor om naar een website te gaan om vuurwerk te kopen, wat hier niet mag. Om mensen aan te sporen tot het invullen van een kortingscode, wat niet mag. Want ja, daarmee gaan mensen natuurlijk het kopen van, want anders geef je die kortingscode niet. Dus dat is eigenlijk de hoofdreden wat dus niet mag. Wat ons is uitgelegd, dus daarom zijn wij gewoon nog naar Polen gegaan en hebben wij laten zien wat er op de markt te filmen is. Daarmee blijven wij binnen de grens. Ik heb die video's ook laten zien toen de tijd, want we zijn al eerder naar Polen geweest. Deze video's zijn al wel van iets eerder, van begin zomer. En die hebben we laten zien en toen zeiden ze van daar is niks aan wat het aanzetten tot is. Ja, je moet wel uitkijken met dat je afsteekt daar bij de toegestaande tijden. Maar goed, dat laten we even terzijde. Er zijn verschillende dagen in Polen dat je mag afsteken. Dus niet alleen met oud en nieuw. Er zijn meerdere dagen. Noem maar even als voorbeeld, Allerheilige mag ook. Dus wat alleen heel vreemd is, is dat dan de politie dat aan Ruben vertelt. Dat dat aanzetten tot is. Ruben haalde zelf een heel goed voorbeeld daarmee aan. Dat was namelijk... ja, de Duitse winkels zoals Lidl, Aldi en zo, die gaan met oud en nieuw, die versturen dan flyers over de grens naar Nederland. Zo van, hier, wij gaan binnenkort verkopen van vuurwerk, haal bij ons. En dat is natuurlijk wel aanzetten tot ook, weet je. Maar goed, ik vind, en volgens de wetten mag dat, dus wij mogen het ook, begrijp je? Het is niet zo dat wij het dan niet mogen. En wat het ook nog heel raar is, is dat ze dus, iedereen weet natuurlijk wel, er komen die Blasio Elio Cobra's legaal in Nederland. De buskruidvarianten noemen we dat. Die komen natuurlijk bij heel veel dealers dit jaar in de winkel. We hebben natuurlijk ook al de Colpo buskruid. We hebben verschillende dum-bum rotjes vorig jaar gehad, single shots. En als je het dan hebt over aanzet tot hoe de politie het uitlegt aan Ruben, dan zou dat... in het ergste geval aanzetten tot zijn. Want je kan dus dit jaar kan je dus de Cobra buskruid kopen in Nederland. Gewoon hier bij de Nederlandse winkels. En ja, dat is pas aanzetten tot. Want daarmee koop je eigenlijk een knaller die illegaal is. Maar omdat er een ander soort kruid in zit, is het legaal. Ik vind nog steeds dat het ook zou moeten kunnen. Maar het is wel hypocriet. Ook van de vuurwerkbranche. Die zo tegen... het illegale vuurwerk is, maar dan wel de Cobra's gaan imiteren op een legale manier. Maar goed, dat terzijde, dat is een andere mening die ik heb. Maar als je het over aanzetten tot hebt, dat wij niet eens meer iets mogen zeggen van, nou, dit is een goede knaller, dan is dat wel veel stappen verder natuurlijk. Maar dat is dus uit de wereld geholpen naar mij toe, omdat ik daarop vertrouw dat zij mij die adviezen hebben gegeven. En het is ook natuurlijk logisch dat als ik in Polen ben en ik steek daar kat 3 vuurwerk of ik koop daar kat 3 vuurwerk wat gewoon mag daar op de markt, nitraten, dat soort dingen, dat dat gewoon mag. En daarom zullen we die trips ook blijven maken, ook naar België. Daar heb je natuurlijk ook de P1 knallers die je gewoon daar kan kopen. En ja, voor mij is dat op dat moment, daar is dat niet illegaal, tenzij ik het grens over meeneem. Maar dat doen wij al jaren niet en dat zullen we ook niet doen in de toekomst. Dit even gezegd te hebben, wilde ik ook even inhaken op wat andere eerlijke dingen. Dat is namelijk dat wij dit jaar wel veel meer legaal vuurwerk gaan uploaden. We hebben ieder jaar natuurlijk, jaren geleden waren we al bezig met stunts in de vorm van hoe meer vuurwerk, hoe beter. Het heftigste van het heftigste hebben we gehad. Dat hebben jullie allemaal kunnen zien in de video's. Maar nu is het gewoon een tijd voor ja, wat minder risico lopen. Ik wil niet stoppen, absoluut niet. Er zijn verschillende kanalen die gestopt zijn. En ik wil dat voorbeeld gewoon niet volgen eigenlijk. Ik wil gewoon wel doorgaan, dan maar op een legale manier. Maar ik hoop wel dat jullie dat begrijpen. Dus de tijd van een compilatie met cobra's of nitraten of wat dan ook. Ja, die is wel voorbij. Nitraten niet, want we kunnen natuurlijk wel in België zijn. We kunnen in Duitsland zijn of in Polen bedoel ik. Daar kunnen we natuurlijk nog steeds naartoe voor de nitraten. Maar echt compilaties of met oud en nieuw is dat wel echt voorbij. We gaan zeker een compilatie maken met oud en nieuw. Zullen jullie ook kunnen zien.
Maar dat zal wel heel anders zijn dan wat jullie gewend zijn van ons. Omdat we natuurlijk het gewoon veel legaler gaan aanpakken. Ik zeg niet dat we ieder jaar over de grens gingen, maar we zaten tegen de grens aan, begreep je? En voor ons is het gewoon niet waard om straks wel ineens het kanaal down te moeten hebben, omdat we één foutje hebben gemaakt. Daardoor dacht ik bij mezelf van ja, dit moet ik even vertellen aan jullie om eerlijk te zijn. Ik weet dat ook heel veel mensen puur kijken voor het wat zwaardere vuurwerk. Er zijn ook heel veel mensen die puur kijken voor ons, voor Kat 1 vuurwerk, ook voor het legale in Nederland en zo. En voor jullie zou ik zeggen, ja, er verandert eigenlijk vrij weinig voor jullie. We gaan de trips gewoon nog maken naar Polen. Alleen ook daar zullen we het heftigste vuurwerk laten liggen. We hebben nu een video gemaakt in Polen op de markt. Jullie kunnen hem allemaal zien. Wat er nog te verkrijgen is in Polen. Puur journalistisch ernaar gekeken. Kan je nog aan Kat 4 komen? Ligt het er nog na alles wat er is gebeurd? Nou, dat antwoord kunnen jullie zien in die video. Maar goed, dat zullen we dus de komende tijden ook niet meer doen. Omdat ja, het is toch wel tegen een grens aan zitten. Laat je zien dat het er is, dat iedereen er naartoe gaat of niet. Is natuurlijk niet zo, maar ik wil gewoon niet tegen die grens aan gaan zitten, weet je. Ook al blijven we eronder, ik wil er gewoon niet net onder blijven zitten. Ik ga gewoon er flink onder zitten, waardoor ik gewoon alle komende jaren nog steeds met jullie kan toeleven naar Oud en Nieuw. Nog steeds video's kan maken, stoken in, Kat 1 bij de Aldi, vuurwerk bestellen in Nederland. Ik ben super blij ook dat bijvoorbeeld een merk als Cavarata, een importeur, zo'n goede band met ons heeft opgebouwd afgelopen jaar. Ben ik super trots op en daar wil ik ook gewoon mee verder gaan. Dus niet dat ik dat op het spel zet door veel met illegaal bezig te zijn, kanaal plat en dan niks meer, weet je. Dat wil ik niet meer doen. En dit wilde ik gewoon even aan jullie uitleggen waarom wij doorgaan, hoe het ons is uitgelegd. Maar dan weten jullie het in ieder geval, ook wat er gaat veranderen voor ons. En dan weten jullie al een beetje van, die jongens doen dit minder vanwege dat. En ik hoop dat jullie dat waarderen, ik denk het wel, want wij zijn wel een van de enigen die nog steeds doorgaan. En ik denk dat jullie dat wel vet vinden, dat heb ik wel gemerkt. En wij blijven ook gewoon doorgaan, maar wel op de legale manier. Omdat wij ook, ik werk bijvoorbeeld gewoon en ik wil dat niet op het spel zetten voor dit. Ik bedoel, laten we eerlijk zijn, heel veel video's van vuurwerk op YouTube zijn al jaren, afgelopen jaar zeker, worden allemaal gedemonetized. Dus echt een verdienmodel zit er niet in meer. Dus echt verdienen eraan doen we sowieso niet. Het enige wat mooi is dat we ons vuurwerk kunnen gesponsord krijgen. En af en toe zit er iets in, zoals een kleine sponsoring in een video. Maar ik hoop dat jullie dat gewoon accepteren ook. het is niet fout of zo, maar ik bedoel gewoon dat jullie begrijpen waarom er af en toe een campagne inkomt, een kleine campagne, zodat wij toch nog onze kosten kiet kunnen spelen. Dus ik hoop dat ik hier jullie in ieder geval voldoende geïnformeerd mee heb. Wat jullie kunnen doen, als jullie nog een vraag hebben over iets, laat het hier in de reacties achter. Dan zal ik die beantwoorden. Deze video wilde ik al eerder maken voor de Polen video's. Alleen is er dus niet van gekomen omdat ik op vakantie was. Maar goed, bij deze alsnog. Komende zondag zal er gewoon weer een Polen video online staan. Namelijk Polen vlog 2. Dan gaan we wat kopen, gaan we afsteken en jullie kunnen wat chill shots zien dat we op de hotelkamer zijn en dat soort dingen. Ik hoop dat jullie daar heel veel zin in hebben, want de support op de andere video's zijn heel ziek. Oh ja, wat ik ook vergeet te vertellen, onze Instagram is weer terug. Heel veel maanden is die offline geweest. Er was dus een fout bij Instagram, hebben ze ook toegegeven. Dus als jullie unfollowed hebben toen de tijd, Pario Team Delft en jullie kunnen van alles op de hoogte blijven. Ik hoop dat jullie dit een leuke video vonden en ik zie jullie komende zondag bij de Polen video. Later.